Oké, mijn lekkere pasteetjes. Het is weer tijd voor Papialingo les met Papi Derl. En de kleine pasteetjes gaan weer naar school. Dus tijd voor de back-to-school editie van Papialingo. Laten we beginnen. Soru pabopaga pinu. Zorg ervoor dat je oplet. We zijn naar school om op te letten om dingen te leren binnen te krijgen. Dus opletten als er wordt gesproken, als je iets wordt geleerd. Soru pabopaga pinu. Zorg ervoor dat je oplet. Volgende. Kiko basinha awe. Wat heb jij vandaag geleerd? Wat heb je geleerd? Heb je iets nieuws geleerd? Heb je iets bijzonders geleerd? Iets dat je nog niet wist? Vertel aan mij wat je hebt geleerd. Ik wil weten dat je iets hebt geleerd vandaag op school. Kiko basinha awe. Volgende. Non lupida trahabo huiswerk. Vergeet je huiswerk niet te maken. Oké, luister. Papi Derl is ook niet de allergrootste fan van huiswerk, maar het hoort erbij. Het moet gewoon gebeuren. Daarna gaan we leuke dingen doen. Maar eerst, no lubida trahabo huiswerk. Gewoon je huiswerk maken. En als laatste, bij drumi boting school mayan. Ga slapen, je hebt morgen school. Oké, we kunnen niet zitten in slaap vallen in de les en niet scherp zijn en niet kunnen opvatten en opnemen wat er wordt geleerd. Dus, zorg ervoor, bij drumi, want boting school mayan. Ga slapen, want je hebt gewoon morgen school. Ik weet dat de mama's en papa's genoeg gelegenheden gaan hebben om deze zinnen te oefenen. Dus oefen samen en fijne schooljaar aan alle kleine pasteetjes.